Guys, now we're gonna do it. Guys, now we're gonna like gonna put don't think what you're thinking this. En ik maak het from and no, we're gonna go get the girls. Daar ben ik Chinese op. Dat is wel een cheap hoor. Ik heb het Janina aan. Janina, mijn zieken in haar man. Toen ik misschien een drijfpannen, ik heb wat zo'n drijfpannen om te groeien Janine bij mij. En de vrouw gaat zeggen, nee, het gaat goed. Ze zei, ja, misschien kan ik was kan niet klaar. En toen zei mijn zieken is bij Janine. Ja, guys. en toen zei ze, die is zo vet. So this is the final day. En niet helemaal niet. Guys, I'm gonna turn around and see how this look. I don't think it looks like. Yeah, but just tell me I'm gonna watch the end of the video. Anyways, bye guys. Niet eens, maar ze was koken in mijn haas. Kijk eens hoor.